2 jaar terug met die harde storm. Nou, de hele straat lag vol met takken. En na 14 dagen lagen er nog. Toen denk ik mezelf van, nou haal ik ze weg. Dat kan ik niet aanzien. En vooral niet voor de oude mensen die daar dan langs lopen. En die krijgen allemaal last van die takken. Nou denk ik mezelf, weet je wat, dat haal ik weg. Het is maar weer aardig smarig. Ja, hey, zeker, absoluut. Ja, want aan die kant is ook allemaal nog daar. Dat is ook een hele soort nog. Maar ze beginnen al aardig kaal begint te worden. En Gio zei heel boos wat terug. Zo. Maar ja, volgende week kan ik wel weer ja, een beetje bijhouden al dingen meer. Kijk, Jappie doet het altijd met zijn blazer. Maar dat had ook niet altijd weg hoor. Maar Gio zei heel boos wat terug. Zegt u? Gio zei heel boos wat terug. Nou nee, het hoofdzakelijk dit gedeelte, die centrum en dit hier. Hoofdzakelijk. Maar als dit helemaal schoon is, dan ga ik meer de woonwijken in. Als dit helemaal schoon is. Kijk, dan denk ik mezelf van, dit is eigenlijk belangrijk dit. Want dit is bijvoorbeeld voor mensen naar het centrum toe. Kijk, dat is wel belangrijk dat het mooi schoon is dit. En ik ook wel een keer die parkeerplaatsen daar. Die pak ik ook wel een paar keer. En klopt het dat jou dit vrijwillig doet, hè? Ja. Ja, dat doe ik al goed 2 jaar nou. En hoeveel dagen in de week doe je dit nou? Nou meestal 6 dagen. En zaterdagmorgen ook nog. Ja, nou valt deze rommel en de bladjes die vallen van de BM. Nou, dat kan de BM vanzelfs niet ontwaan. Nee. Maar wat wees er nou een rommel van maatje? Kun je er eigenlijk leuk om worden? Nou ja en nee. Ja. Ja, het is meestal de jeugd meestal. De jeugd die doet dat. Die volwassenen die doen dat, gooit wel in de groene bakken daar. Maar ik merk wel dat heel veel jeugd gewoon wat, bijvoorbeeld blikjes. Die zie ik ook wel overal liggen en vooral tussen de strukken in hier. Nou ja, en dat haal ik ook weg. Maar wat vind je ervan dat ze dat zomaar hier voortsmieten? Ja, ik wil maar zeggen, hebben geen goede opvoeding kregen. Zoals wij dan vroeger hebben gehad. Kijk, wij kregen vroeger wel een keer flink op het verhaal, zullen we maar zeggen. Want ik ben zelf van 6 tot 14 jaar ben ik in boeren geweest. Nou, daar had ik een flinke strenge tante. Ja? Ja, want mijn jongen was van de hoofd van de school daar. Want ik kon tot 6 jaar heel moeilijk praten. Nou, en mijn onkel zei tegen mij van, kom jij met mij naar boeren toe? Hij zei, ik zal je wel een handje helpen. Hij zei, hij bijna elke avond is hij met mij aan de gang geweest. Om die woorden eruit te halen. Nou, hij liet eerst eens een bos zien van aap, noot, mies en zo. En zei, spreek dat eens even, probeer dat uit te spreken. Probeer helemaal uit te spreken. Of nee, hij begon eerst met letters. Van die 24 letters hoog, zoiets. Spreek dat helemaal allemaal uit. En toen begon hij opleiding met woorden. Maar jou kon dus de eerste size hier van jouw leven kon je net praten? Nee. En heb je nou echt plezier van jouw werk? Nou ja, vooral als ik even achterom kijk, dan denk ik mezelf, nou geef me toch een voldoening. Maar ja, als ik dan een paar dagen hier weer langs kom, denk ik, verstoor je, nou, dat lijkt er weer wat. Ja, sommigen zeggen tegen mij, waarom doe je het niet met een blader? Nou, ik zei van, nee, dat is één zie verknoeien. Hij zei, als de tank leeg is, dan moet je het ding weer bijtanken en zo. Dan moet je weer bijtanken. Maar ik heb alleen maar aardappels en brood nodig. Nou, en dat is veel beter dan benzine. Oh. Goeie. Ben je al aan van? Ik ben ontsloten. Slappen? Ja, dat is de drek uit de sleutelhelling.
Maar je mag maar even mooi, jongen. Dat is een uniek persoon, die mag mij filmen. Oh, Ja. en wat maakt het hem dan uniek? Nou, die man zit al 40 jaar op een kraan. En is dat een beste vent? Ja. Absoluut. Goeie! Ja, Jouw collega's zouden jou een uniek persoon vinden. 40 hier op kraan misschien. Maar heb je dan wel eens gekke dingen beleefd? Nou, gekke dingen, ik bedoel maar alles. Meestal nu ligt het heel mijn auto, keihuten, ja dat kon ik heel, meerdere. Nou, dat ik ook gekke dingen binnen. Dat vond ik ook gekke dingen, maar ik bedoel maar, ja er ik bij. Maar meestal nu te sleet. Ja, er was een keer een auto die helemaal, of die kwam van achterop en die vleeg aan de rechterkant voorbij in plaats van aan de linkerkant. En toen bleef hij in sleet. Die man die ging een epileptische aanval. En toen lag je op elkaar in de veer. Toen heb ik die erin uitgedeeld, maar als zou horen, dan ben je alleen nog. Ja. Dus die heb ik eruit gedeeld en ik bedoel maar, ja dan doet ze door hier en dan laat er een protje ellende. Maar hij heeft doorleefd. Die klik om. Tjoh. Zo. Dan schrik ze al even. Nou, Ja.